Siya na tumor manera ma-priminti, ahora que pica-pica ta live, ato nos ta kumisa, kung nos himno di ko siya, bang mura, nos lugar. Danos canta grandeza di por sol Espírito para declamar. Por sol nos lastimamos, arriba tu nación, oh gloria nos canta, y eternos corazón, nos pueblo de su lucha, mas sempre nos fe y logra en tu tempo victoria contra amor. Nadinos partim e isla prospera, labramos uni força, vacina triunfar. Nos pátria nostra, honor e lealdade, estos na bandeira, união que nos achou. Nos vida nota, madura nos país, luchando a libertad, amor y comprensión. E ora nossa faz nos curta recordar, por salso solo e playa, orgulho de nós. Danos glória, Creador do tempo e sem fim, ela assim nos ensinou. Danke, sei kabatang nos himno nacional de Corsao. Especial de los palabra de Bombini, ni kapasang palaka, esora, by dos organizadores ng evento kawitardi, Siora Margaret Olina, itambi, Fanyo. Gusto pa sa palabra de Bombini na Margaret Olina. Magkardi, Torino Presente, Magkardi, dank u wel. Op 17 augustus 1795 begon onder leiding van Tula de opstand plantagegebied. De verzet op Curaçao samen met Bachata Plata, Luis Mercé en Pedro Wacau. Zijn boodschap was duidelijk. Wij zoeken onze vrijheid. De regering van Curaçao heeft Tula
al in 2010 uitgeroepen tot nationale held. Pas op 3 oktober 2023 heeft de Nederlandse regering Tula officieel gerehabiliteerd als verzetstrijder. Daarmee werd de eer hersteld van Tula een lange tijd in de Nederlandse geschiedenis weer beschreven als crimineel. Maar rehabilitatie alleen is niet genoeg. Onze geschiedenis moet niet alleen worden verteld tijdens de herdenking op 17 augustus. De bevrijdingsstrijd van Tula moet worden doorgegeven in gezinnen, scholen en overal met de bijbehorende verhalen. Voor de nieuwe generatie kan ons vertrouwen naar de toekomst kijken wanneer ze weer zien waar ze vandaan komen. Tula had courage, moed. De moed om op te staan tegen zijn onderdrukker. De moed om vrijheid te eisen. De moed om te zeggen, dit onrecht accepteren we niet langer. Hebben we de moed van Tula in onszelf? Hebben wij de moed om ons te verzetten tegen onrechtvaardigheid? Hebben we de moed om onze stem te laten horen wanneer onrecht wordt aangedaan? Hebben we de moed om onze kinderen te leren dat vrijheid niet vanzelfsprekend is? En hebben wij de moed om onze geschiedenis te blijven vertellen? Courage, niet alleen een woord van het verleden, maar een opdracht voor de toekomst. Dankjewel. Danke Margaret, ela dona de explicação de evolução com a tua lugar dia de Tula com a comissão na AIA do 25. Fica passa a palavra a mesora para Fanny Hoy. Danke, Dino. Mi stemde mas duro gudurende. Está bem? Sim, está aqui duro para mim. Dames en heren, welkom. Welkom bij de viering van Dia di Tula. Want zoals Margaret het net al zei, 17 augustus 1795 hebben we tot slaaf gemaakt op Plantage besloten om al het werk neer te leggen en voor hun vrijheid te gaan. Mijn naam is Fanny Hoy, ik ben voorzitter van de stichting Dutch Corrida Historical Event en samen met Margaret Paulina van de stichting Denk aan je toekomst hebben we besloten om ook hierbij samen een eenheid te vormen om Dia di Tula te vieren hier in Rotterdam. Wat u vandaag kan verwachten hoort u zometeen van Dino. Ik heb beneden hier een kinderhoekje en hierboven is natuurlijk de aula, is natuurlijk ook wat feest. Het is fijn dat we dat hier samen kunnen doen in de vernieuwde Hillevliet. En we gaan een gezellige dag van maken en wat je kan verwachten. Ja, je gaat in ieder geval naar huis en je gaat altijd weer wat leren. Op Papiament zeggen we, bom tabai, sin sianada. En dat gaat vandaag ook gebeuren. Je gaat met huis met kennis, je gaat naar huis met meer kennis, mas sabiduria. En belangrijk is wat Margaret ook zei, Tula had courage, Tula had moed, Tula had een inspiratie. En dat is ook ons thema van vandaag. Ik kom straks bij jullie terug met een film en dan gaan we ook daarover met elkaar in gesprek. Ik ben benieuwd naar jouw courage. Ik ben benieuwd wanneer jij bang was, dat courage jouw enige middel was om verder te gaan in het leven. Danke Fanny, wanneer la vista Fanny tinha parte di kinderhoekje, die se kirato da bem com o film, pero nós também seguimos o programa, passamos um programa carregar com informação, anto de qual nós também sim a maneira Fanny vista, nós também intercambiar, que se kirato nós também que algo great, também damos na mês, lo vai forma parte de inteira totalidade tawe, sim nós lang tava dessa, ubas na loucura se é bom, ok? Lá vamos para comissão. Danke. De kinderen mogen nu naar beneden samen met Fanny. Oké. Jonah,
nós não temos que ter assim tal piauí. Ok? Nós trabalhamos em roupa informação, nós trabalhamos em roupa, nós trabalhamos em diferente, ainda quando vindo na algum spoken word. Então, nós estamos sendo ativo, ok? Nós estamos sendo ativo. Mas nós estamos reta nos meses. E nós estamos assim? Nós estamos reta nos meses. E tem dois acompanhantes da manaurat no? Vamos começar com um party. Caminho nós estamos reta nos meses. E dois acompanhantes não? O più importante è per me parte come te vai a se tipo posso. O più importante. Andata album te che tu ne conosce. Dus, so algo sta vai conopa. Quem sa kita conopa? Quem sa kita conopa? Conopa. Ok? Sì. Ok, mamira. Conopa. Ok. Clock. Sì. Uno stava uni, ok, assim, não está conopa, nada bisa, quando conopa kabuya, quando conopa cadena, pero awe não estava conopa, então não estava conopa cultura, passou nós temos de assim, o ela assim quando se lá na mitad, o ela começar com ele, ok? Okay. Kasi namun tingin ako pala. Okay, boko. Kalau puse sa akin ka ba di? Ambo. Okay. Nawe tula me kono pawe tula. Ay tula tayora nosta kono pa kutula. Tula me kono pawe tula. Ay tula tayora nosta kono pa kutula. Tula me kono pa wetula. Ay tula tayora nosta kono pa kutula. Okay. Momento kutula ayora. Tur ayora kuni. Na momento que la decidí ko awak pinita starte lucha nanga uni isigi kuni. Nang uni unto sigi e lucha. Awe nos porta para akin. Nos porta liber. Nos porta liber danki na e lucha punanga kumisa. Tumoy ampel clave sa kita. Sinano ako no pa, sinano uni. Awe nos suporta sinta de niya aula aki recordando o celebrando nos libertad. Okay? Paso na kono pa. Anto awe desija awe nos taba su promesa, nos taba tabang kono pa. Anto nos bang kono pa, nos tabang trari ba ture koslang kunos tinku kono pa, kunos tinku uniunto logra llegar nos libertad. Paso ainda queremi, nos está completamente libre. Nos não está completamente libre. Nos está mará. Ainda não está mará, Anto nos tinku vira completamente libre. Libre de nos pensamientos, se da por mí. Libre de nos forma de actuar, libre de nos forma de papia, nos forma de expresar. Libre de buscar nos derechos. Panglang ta para awe, desde jawe, nos tinku primiti, nos ta konopa. Lante salibay, para nos porta libre de verdade. Ok? Nós estavam perreto aí? Nós estavam perreto aí? Ok, termina tu rin tawa de maneira. Ok, sim. Me estava piando algo por não tá verdade, tá algo por. Nós estamos compreendendo, mas tu rin tá. Mas era aquilo bisa. Voor de Nederlandstalige uitgenodigden. We gaan samen aan elkaar hechten, verbinding doen. En dat is wat Dino gaat ten horen brengen in de liedjes met onze tamboer en chapi. Ja, oké. Mino dapat sakit de tinas na tanto hindi mas tan kuta comprende idioma holandés, pero no estaban con el dicho rato. Ika patuloy na rin, iti kumi, anto,
para después os van começar com e promessa na conosco, tigo bangasi pa qual. Okay? Now etula me kono pa etula. Ay tula kayora nos kono pa kutula. Etula me kono pa etula. Ay tula kayora nos kono pa kutula. Awe tula te konope, tula te konope, tula te konope, te konope. Hey, um aplauso pro senhor aqui, ok? We tula me konopa tula, ay tula tayora nos konopa tula. We tula me konopa tula, ay tula tayora nos konopa tula. Okay, we tula me konopa tula, ay tula takanta nos konopa tula. Okay, tudo lo que kutula si nos tabasi kuni. Alles wat hij doet, gaan we samen met hem doen. Oké? We gaan vast aan elkaar binden. We gaan echt voor die strijd. We gaan echt voor onze echte vrijheid. Oké? Pampereto national. Prometo nos vai que parte de spoken word. Pampereto na. Pedi algum reto conosco, comique para nos banco ne promessa, assim nos meses promessa aqui, conosco banco é sakina. Justiça social. Tranquilidade mental. Dos são importantes. Da dos retos. Awe mi kepa bumis sa bumis po ta reta bumis kung nos tabang pana. Nos tabang sali pana. Willie. O yung reto kung lobo kepa nos baibe. Ver bumis. Escucha otro. Willie visa dos retos importantes. Van ser nos mes, anto van escucha otro. Union, ela vigilante droge. Als we nooit van toelaat gehoord, zouden we nog steeds vastgebonden zitten. Oké? Dat is echt belangrijk. We moeten die stap nemen. Echt. Als we die stap nemen, dan is het alles, dan gaat alles wel rustig mee en dan zie je aan het einde wat je had gelukt. Oké? Dus er een tikkie die bij spoken word. Zo we nog steeds pariende hoe lobby doen algun spoken word. Ken sa ko tong spoken word, spoken word. Spoken word. We speak muna ito, skibi algo ti. Na papiamento, ito bisa, ito ay força, de maneira de expressar sentimento não. Importa qualquer sentimento, seja sentimento de tristeza, é sentimento de alegria, é sentimento de protesta, é sentimento de luta, pero de uma forma de combinação de arte de palavra. Is de spoken word. Is de enige manier om met welk gevoel dan ook het uit te drukken, of het nu gaat om gevoelens van vreugde, depressie, verdriet, protest of geluk in een woordspel. Dus is sabi dat is spoken word. De forma como vai expressar o contento, o alegria, o tristeza, o escuta preocupado. Então, nós também do honor, é vrijheid, é liberdade, é coragem, é moed.
na nos por mira unos tambe por. Paso nos portion. Kere. Okay, nós trabalhamos é para uma persona que trabalha 13 para nós sua declamação. Anto nós tínhamos barigo nos chat que a companhia para nós donar tigre rico of Willie Noke. Não, Willie Noke. Aplauso para Willie. Ito lang Willie mesmo introduzir so mesmo está conosco aqui então Willie. Goedemiddag dames en heren, welkom op deze mooie gelegenheid. Ik ben Willy de Hoen. Ik woon al 50 jaar hier in Rotterdam. Ik heb dit jaar een leentje gekregen. Ik ben 50 jaar bezig met danslesgeven hier in Rotterdam. Verhalen vertellen. We gaan naar hogeschool, Abeda College, Zatkin College. Clubjes, verhalen vertellen. Onze levenverhaal aan de jongeren. Want de jongeren die denken altijd, de ouderen zitten achter de geranium. Nee hoor. De ouderen zijn heel actief hier in Rotterdam. En we genieten van het leven en we delen met elkaar. En dat doe ik ook al 50 jaar hier in Rotterdam. Nu ga ik jullie vertellen van het boek van Carada Zet. Mosanena is Jong Wilma. Mosanena betekent de jonge dame. En Jong Wilma de heer Willem. Het gaat zo. Jong Wilma en Mosanena zaten op de bank onder de tamarijnboom. En ze zitten te discussiëren met elkaar. Jong Wilma kijkt naar Mosanena. Mosanena, hoe gaat het? Goed, meneer Jong Wilma. Want al die gezeur viel Mosanena in slaap. En ze droom. Ver droomt ze. Net als je vriend, die zit te kijken. Zo zat Mosanena, heel ver te ontspannen. Ver hoort ze een stem. Mosanena, Mosanena, ga naar het bos en rat een paar takjes. Dan kunnen we koken in de oven. Mosanena pakt de hakmes en liep naar de bos. Van ver zag ze een hele mooie boom. Een hele dikke, gladde boom. Weet jullie wat het heet? Kibrahacha. Ze pakt de bijl en liep naar de boom en begint te hakken. De boom was zo sterk. Ze begint te zweten. Van buiten hoorde ze een geroes. Ze keek om. Ze zag niemand, maar ze hoort wel de stem achter haar. Ze pakt weer de bijl en begint te hakken. Mosanena, Mosanena, waar je bezig bent, lukt je niet. Ze draait om en kijkt. Er stond meneer Wilmo. Mosanena, Mosanena, loke o Santa Hasi, o Sanota Logra. Wat jullie bezig zijn, lukt jullie niet. Mosanena kijkt achter. Wat bedoel je mee met in het Wilmo? Jullie zijn bezig met opstand, toch? Jullie zijn niet goed voorbereid. Luister even, meneer Wilmo. Waar we bezig zijn we heel goed bezig. Maar we krijgen geen kans van jullie. Nee, Mosanena. Voorbereid jullie allemaal. Bereid je wat je mee bezig bent. Stel je voor met elkaar, eenheid met elkaar, en dan kunnen jullie lukken. Dat hebben we gedaan. Meneer de pastoor ziekte komt bij ons. Bid voor ons. Maar Tula staat op en zegt, we zijn toch ook kinderen van Jezus, toch? Ja, maar jullie behandelen ons als dieren. Nee, Mosanena. We behandelen jullie heel goed. Nee, Joëlmo. Tende mong kosa kay. Luister even hier, meneer Wilmo.
maar we worden brutaal en emotioneel. Daarom lukt het jullie niet. Die emotioneelheid moet jullie even kalmeren. En praten met elkaar. Probeer iets te bereiken met elkaar. Luister even hier met zo'n mail. En papi me zegt, nou, hoor de kabis. Zie je wel, Mosanena? Je wordt emotioneel. Zit met elkaar en voorbereid wat jullie bezig zijn. Sta met elkaar op. Geef elkaar de hand. En dan lukt jullie het wel. En nog steeds doen we dat. Nog steeds hier. Overal waar we zijn. We kijken elkaar aan. Kimbotam, bij schoolgroepen. Dan zeggen we eerst. Min conocemos. Wat wordt er om in naam? En dat zijn die kleine dingetjes. Wat we zeggen, ik net tegen hem. Blijf jezelf. Dat heb ik altijd gedaan. Geef aan elkaar de hand. En dat doen de meesten die geschoold zijn. Die kijken naar de lagere. En die stoot die lagere weg. En dat is fout wat we doen. En wat ik doe, ik steek mijn hand uit. Ik neem je mee. Als ik voel jij dat mij naar beneden trekt, laat ik even los. En vraag aan jou, wat wil je hebben? Wat wil je doen? En zo lukken we het in het leven. En onze doel, wat we willen bereiken. En dat heb ik gedaan in die 50 jaar. Ik heb veel bereikt. Mijn huis is een soort Antillenhuis. Vroeger huurde ik mijn kamers. Nu doe ik het niet meer. Je wordt in de maling genomen door je eigen mensen. En wanneer je zegt tegen hen, je hebt me nooit geholpen. Al dus heb je hand uitgestoken voor hun. Dankjewel. Dankjewel, Willy. Straks komt Willy terug voor een spoken woord van meneer Maku. Moed betekent dat je ondanks die angst toch opstaat. In 1795 besloot Tula op te staan. Niet voor zichzelf alleen, maar voor velen. Hij sprak mensen aan op hun kracht, hun menselijkheid en hun recht om vrij te leven. Zijn woorden voorspelden zich van plantage naar plantage en woorden van die hoop bracht. Toen hij wist dat de weg gevaarlijk was, hij wist dat er gevolgen zouden zijn, toch koos hij ervoor om de weg te kijken. Oké? Essa identificar com coragem. O Mr. Dine. Mas que com leu of difícil caminho da taparse, vai bem. Toma a decisão abo. Começar a work. Toma a decisão. Maneira mabisa mos na kinang. Tula wist dat de weg gevaarlijk was. Hij wist dat er gevolgen zouden zijn. Toch koos hij ervoor om niet meer weg te kijken. En não virar para trás. Ela sigue para sua meta. Para lo que ela pone, ela vai fazer. Oké? Toch, het was een doorzettingsvermogen, alhoewel hij wist dat de weg. Oké, er zouden gevolgen zijn. Ik ga toch door. Want ik moet mijn doel bereiken. Dat was vrijheid. Oké? Oké. Quem tem sala de uma poesia? Quem recita algo para nós? Para mim conhecido. Quem tem um ende que tem algo para nós recitar para nós? Tome coragem. Tome coragem. Oui, unspoken word, oui, unspoken word. Kan ook in Nederlands, in Engels. Oui. Of moet ik zelf kiezen? Moet ik zelf kiezen? Ik zie een paar gezichten die ik kan kiezen, die ik kan zeggen, oké, ik kan het doen. Oké. A mí também recita, por mim que sei que vai recitar uma poesia de mim mesmo. Então, depois nós também
poesia que nós mesmos também escreven, é arte de palavra que nós mesmos também criam. Ik ga nu eentje voorlezen van jullie, van mijzelf, en daarna gaan we samen één maken. Daarom heb ik hier deze klad meegenomen, want we gaan samen vandaag onze eigen gesproken woord. Straks, iedereen gaat deelnemen, iedereen zegt tenminste één regel, 2 woorden. En aan het einde gaan we kijken wat het is geworden. Hoe mooi het is geworden. Net als ik net had gezegd, het moet vanuit je hart komen. Het zijn de gevoelens die jij naar voren wil geven. Het kan blijheid zijn, het kan iets wat verdrietig is, het kan een protest zijn, maar samen gaan we het zo meteen maken. Dan moet ik niet bij. Preto mitad, pero orgulloso mitad. Preto. Herencia de cabello cruz y la nishi prometto. Pero toch orgulloso mitad. Mitad preto. Preto quasa di lucha. Cana, bringa, lanta cai. Pero pawe por la feliz. Preto mitad, orgulloso por turni logro ng local internacional. Preto mitad, pero con coraje para me salir pa otro preto na. Preto mitad, camina de mi sangre tacore. Herencia de trabajo, herencia de lamento, pero de la misma manera, herencia de lucha y también triunfo. Preto mitad, super orgulloso, comita preto, pasó de mitad. Preto, mescos con un héroe, tula, cual lucha, awe, nos porta que nada. Preto, mescos con más y más héroe, manera, Martin Luther King. Preto, manera, abo, pero con algo mi corvisa, onda con mi trapa, mi pia, mi por smile, tranquilo y visa, mi ta orgulloso, y ta preto. Ik heb een beetje over onze huidskleur gepraat net. Deze donkere huidskleur. Wat we allemaal kan bereiken en wat we allemaal gaan bereiken met deze huidskleur. We zijn helemaal niet dom. We kunnen veel. Maar de dag die we samen gaan, de dag die we elkaar vasthouden en zeggen, we gaan samen voor dit doel, zullen we zien hoeveel dingen we gaan bereiken. Twijfel nooit in jezelf. Preto não desconfiar de momentos. Passou por. Ok? Maneira o William disse, não balo tá momentos. Preto, je kan. Hindi ka patuloy lang para award ng ibang bisa. Mike, mi por, hindi ka ba ito? Okay? Rafta mami. Mike, mi por, mi tabaype. Mike, mi por, mi tabaype. Ekan,
ik wil en ik kan voor. Mike, mi por en mi kabaipe. Ik kan, ik wil en ik kan voor. Sorry, ik wil, ik kan en ik kan voor. Passion, die zegt ook moet je maken. Doe, dan gaan we het doen. En tweede lap. Ja, die traster, dan moet je nog staan. Dan deze ook. Ok, para bom, essa aqui da nossa promessa que nós hacemos. Nós hacemos promessa, ué. Vamos cumprir com isso, né? Vamos que luta. Vamos que luta para nós virar ele não unir, o nós não tá brinda outro. Ok? Mira com quanto ele por a forma, ué. Evento. Da união, Fanny, Marta, a uni e forma evento. Mira aqui, quanto ele da uni bimbente. Tocadona, tour. Allemaal, iedereen samen. Het is een samenwerking die vandaag deze hele activiteit een grote activiteit maakt. Muzikanten, mensen die dingen verkopen aan drinken, eten, aan hoofddoeken. Iedereen samen vormt één. We moeten een familie worden. Ora nós está uma família, claro que nós está logra. Ok? União está se força. União está assim, ouve força. Nós mira, Mama Cultural lá, 2025, 2026 também, a sua presença, vindo da sua cooperação com o evento Unidade. Sorry. Ouve mal maneira, me tem dois ajudantes aqui, e não introduzimos sangue na. Daqui está dando gana de papia, não introduzir. Katia, niet kennis laten maken met mijn twee muzikanten, met mijn twee jongens hier. Die eentje op de Marie, die is Quincy Brafi. Rafi, ik was para aquele man. Rafi a la Quincy. Hey. En die andere is Ali. Die heeft de Chappie. Chappie. Doe zo met die Chappie, zo dat die mensen kunnen zien. Ali. Doe zo met die Chappie, laat die mensen zien. Wat is Chappie? Dat is een muziekinstrument. Typisch muziekinstrument die we gebruiken. Oké? Een hak. Oké? Nós estamos construindo nosso próprio arte de palavra. Nós estamos trabalhando aqui com nosso mês arte de palavra. Quem que começa? Quem que começa? Dame Rafael para nós estudar aqui coragem. Como é isso? Ik zal als eerste beginnen. Leo gaat een woordspel met ons maken, zodat wij dan een spoken woord kunnen van maken vanmiddag. Zal ik eerst beginnen? Ik ga eerst. Ja, maar er zijn multicultureel vandaag. En die wil even uitleggen in de Pamela's en die wil ik het doen. Maar ik ga het woord in de Pamela's doen. Mag dat? Margaret heeft de start en begon met moed. Moed. Moed met
beetje dokter, maar... Wees jezelf, Serbomis. Los que nos siguiente en el país pone su próximo. ¿Cómo que sabe también? ¿Qué por favor? Pwede mo mes, tapos silipay mo lang. Okay. Serbomis. Fe. Serbomis. Vamos. Sige, maiti lang. Aha, nos yung manera aqui. Mut, ela vem do Sukurashi. Tapi saya dapat dari program yang sebut dengan ulang dia suka. Stop pipa yang bangun hasi. Stop pipa yang bangun hasi. Lalu ulang laten praten. Achter. Praten, achter, praten, laten praten achter en doen en gaan doen. En gaan doen. Acepta que mudar e triunfar. Acepta que mudar e triunfar. No estudiar. Join me. Nasa ako ba kayo?
Oké. Bedankt voor alle mooie inspiratie van jullie allemaal. Award je aan de beste wijswerk. Nu ga ik mijn wijswerk doen. Jullie hebben mij echt een grote taak gegeven. Maar kom goed. We gaan er iets moois van maken. Oké? Nos estaban tra algo bonita. Want ze zaken zijn die was lang corazon. Dit komt vanuit jullie hart. Dus we gaan iets mooier van maken. Oké? Nos estaban tra algo bonita. Die corazon. Pues aquí. Anto nos estaban laten bestaan. De mangyo típico. Aquí dan? Ante típico. Candela. Wanneer na de visa? Candela. Award kita ba yung candela kinasyo? Ito ka doon ang dangki at iratonos ora nos bimbiatos kami expresele kutunos forza e lo que como ng mes ayuda a construir. Siya na. Anto bang sige construir lo que com amor nos grande na a construir. Okay? Dus we gaan ervoor. We gaan echt nu ervoor. Ik ga mijn huiswerk doen. Anto. Um aplauso, mas como virem da Bissau, vocês viram, eu vou dar aplauso, cantar. Een groot applaus voor de twee muzikanten. De ene op de barie en de ene andere op de chappie. Dus een groot applaus voor hun. Canten aan te preparar. Anto, de dos culturistas di Alma. Deze zijn twee jongen die vanaf klein, deze zeker, heb ik vanaf de klein echt een beetje opgeleid in deze cultuurwereld. Hij kan
goed spelen, anybody. En ook dansen. Hij kan de culturele dansen ook heel goed dansen. En zingen kan hij niet, gelukkig. Anders kon hij te veel dingen. Nee. En hij was ook king, toch? Hij was ook king geworden in een grote culturele activiteit die wij op Curaçao hadden. Dus hij komt ook van een familie, vader en moeder. Beiden zijn ook echt culturele mensen, echt mensen die echt van de cultuur houden. Ze hebben eigen Oostengroep, een Oostenfeestgroep, un grupo de Seul, ng nesting, ng proprio grupo de Seul também na Curaçao, is na kwatente di hoy di Sembra Alegria, na tamini di e famiglia di Sembra Alegria. Esatto. Então nós temos a chapista com a Ali, com a meditade um grupo de tambor que não, toca de Royal Crew, então tocador de chapi, e também por não fez me mira não vê nunca, pero tocamento tá suposto, então toca babo, de sabe, deze slag niet, deze slag wel, exacto slag então tapi se awe nang também bing pa contribui. Pipi ko na klaar? En nou maar dan. Kon jij maar staan? Ah, oké. Ah, sí. Vi partido para alto. Ok. Kami wakan na lang mo. Nanda incognito. Nog een keer komt de eenheid voor.
Eso es. No se lo voy haciendo. Allá salgo el millón. No. Eso. Ok.
Oh, hey. Easy. Basta, basta tigasin mo ako.
Di nostra contento passati presente a metà di Milano. Nos disculpa pa assunto tão constante yang upaya kung constante dapat tapombong pero di na sitwasyon kaya pag kalala ta dia di tula wang ang tainga kaya grande. Tuloy sa kultura na di nos di tula. Inos yung grupo, ating grupo Candela. Hindi Candela, no siya moso. Sa kanto, kapapasan, pupos ng kasona, pero kasona, may kumonong sa tigbasi. So, lagi.
So, lagi. Pushing
pushing, keep pushing, Bora. I let you pushing, meow, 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 meow. Avisado, eu tenho puxa da Maria, nós sabemos o puxa dele. Vai, vai. Aí estou puxando, mas a bonita. Aí puxa doido, o puxa platito, o puxa loco, o puxa valente. A mim me puxa, pra buscar moda. E come piscar, e come cavacucci, puxi, puxi, e come promette, a su boca da pica, a su boca da prima, a su boca da prima, boca da prima, miau, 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 eu puxei. Ay, sí, tranquilo, no te guardes. No sé si. Barata,
Nos futuro, como mi hobby DJ na sponsor, wala na ito kami ng andante. Novo, iba mercado. Un applauso per suonamo, nostri amici che suonamo su Denis. Oh?
Kasi, lanjut. Es un danza. Das que llama Aito Consumi. Viva Mandolin! Un applauso para i nostri di Mandolino nel mondo. German. I mi hanno detto il brutto. E non mangi. E messa German. E messa brutto. E messa Martina. Sa che devo dico? Giona, nanti sa che devo ma per poter non stare ecco, ma sa non capire, mi deve che si ma Eso llama porque no solenta la que se la su boca, la se Más
E já não se você interessar em qualquer questão, a semente aí,
casamento, divórcio, não? Tu só outro coisa, é grupo que pode tocar pode contar Bani talaga ako sa akin. Sa akin, grupo kung paano tocar na casamento, casamento niya, divórcio, pagamento de bolo, pagamento de casa. Nada ko eh. Ok, un fuerte aplauso para Grupo Candela, típico Candela. Fuerte aplauso para Grupo Candela. Nós vamos seguir com o film. Ik heb hier 2 assistenten, 2 zijn ook voor jullie daarmee pega. Screenback. Mensen, bij je mama. Anto, ik krijg mijn vader ooit die lantie. Ik ga even een uitleg geven over wat we gaan nu even zien van die mooie film. We gaan naar een mooie film kijken. Dus Fanny gaat een klein uitlegje geven over wat allemaal zal gebeuren. Buon tardi, dames en heren. Buon tardi. Buonanotte. Dank u wel, dames en heren. Als je naar Nederland komt, bedoelen we dan bon dia, buon tardi, buonanotte. Oude senhora usa het ook alweer. Chi ora vi mag missa bon dia. Senhora, quelle sono Nederland. Tot hoe laat mag ik mensen wat leren? Tot hoe laat moet ik missa bon dia na persoon? Van 6 uur 's ochtends. Sila ko si Senhor origina hoy basta maming piscina. Dus, bon dia van 6 uur 's ochtends Tot tot 12 uur. 12 uur 58. Aan de kiora de bina, bon tardi. 11 uur 58 tot uur 58. Oké. En wanneer is het buonanotte? Buonanotte, 12 nee, 23 uur 58, toch? Oh, dank je, senora. Dank je wel, ja, die mevrouw corrigeerde me net. Op je show is groente heel belangrijk. En je moet weten op welk moment je bon dia zegt, bon tardi zegt en buonanotte. Maar ik pakte die mevrouw terug, want ze was helemaal vergeten dat op 23 uur 58 is Madruga. Dus buonanotte lang geweest. En dan kon ons niet bestaan. Vamos naar het typico. Vond je het leuk? Ja, vond je dat muziek leuk? Oké. Ja, het was kort, ja. Ze waren ook, ze waren heel vroeg. Ik ben een half uurtje bezig om het, jullie aan kunnen jullie dat voor mij afhalen. Dames en heren, kan die lichten een beetje gedimd worden? Natuurlijk zitten hier mensen in de zaal die misschien nooit eerder de slavernij hebben meegemaakt of nooit eerder beelden hebben gezien. En ik dacht, misschien is vandaag een goed moment dat u wat een film te zien krijgt, dat je een beetje een idee hebt hoe het toeging op Plantage Knip op Brandebouw. Ik hoorde gisteren is een onderzoek gedaan. Ik heb een nieuwtje voor u. Tula is niet op een schip gekomen vanuit Afrika. Tula is geboren op Plantage Knip. En de moeder heette Esperanza. En de naam van zijn broertje ben ik vergeten. Esnango do Agrita Pica Pica. Jimmy Basilio. Avenoche no dice senta me la combinazione red. Tula andanse riva Plantage Knip. En dan comprende ik een persoon die live te puntra. Waarom hebben we het over slavernij nog een keer? Zal ik je vertellen waarom? Het is belangrijk om je geschiedenis te weten. Als je je geschiedenis niet weet, dan weet je niet waar je naartoe gaat. Dan heb je geen identiteit. Soms moeten we onszelf afvragen, waar komen we vandaan? Waarom eten we voentje met vis? Vraag je af, waarom eet je uitwerpselen van een dier? Waarom eet je de maag van een koe? Weet je waarom? De tot slaafgemaakten kregen alleen maar restjes van dieren om te eten. En dat eten we nog steeds. Dus weet waar je vandaan komt. En dan weet je ook waar je naartoe gaat. En dan kan je uitleg geven over je eigen bestaan.
over je eigen identiteit. Mevrouw die vraagt waarom we slavernij vieren. En die Tula vieren. We blijven het doen. 231 jaar. Nou, er was een of andere iemand op live op Facebook, die moest ik even wat vertellen. We gaan zo meteen kijken. Ja. En je kan het straks nog een keer herhalen, hè, want dit blijft op Facebook. Oké, dames en heren, we gaan kijken naar de 24. Ja, dat was echt Hugo net, hè. Die gedrag was echt gedrag van Hugo. We gaan zo meteen kijken naar de film El Leyenda de Buchifil. Deze film speelt zich af op de plantageplek op Curaçao. Na afloop van die film kom ik hier weer terug en dan ga ik met u even in gesprek wat u ervan vond en wat u zelf het levensverhaal hieruit haalt. Ja? Malou mag aan. Veel kijkplezier. Geluid ook. Het geluid komt hier nou, Malou volgens mij. En deze film is, nou zien jullie zo meteen. En ik mag deze film draaien alleen voor een klein publiek en als het maar gratis is. In deze film zit auteursrechten, maar ik heb die recht om dat te vertonen. Moet even opstoppen. Ucifica tibu toro di Kenepa.
Ibu Kristu kurba Kristu iso berbe. Ang temos tawaran ni Befelen, ting sa akin ta autor, ikan ta autor dia kan pinay dia PSA. Hong Kong? Okay. Sa traita e cantautor. Pero la hora de componer, papier laufen, sa traita e salsva. Sa traita e cantautor. Kung tabay, singsiya nada. Umanzela umphato weso surugia nami itochisuya pasuta kumakatana nilalachi Hello, muchacha. Mi cabina respondevo. Panegan, la mitad no dio que. Liye. Kami bira respondevo kung sa swipe mo ka para. Jadi lagi kita habis belum apa-apa. Sigitra! Pamira! Sigitra! Yamani, Yamani, Yamani na mi nomor. Yamani. Bine, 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 bine.
Abo, vai que sobrana, então ele vai partir para riba para me ensinar. Volgens mij die drie die waren weggelopen. Een van de leiders is een raadspersoon, zoals u zei. Maar ik kan volgende week weer werken. Mooi. Je moet je veel, hoe is het daarmee? Ik blijf totaal niet jong. De man van die strakke neger.
Sean, Mr. Bingo Sean, su coffee pa voor? Zet hem maar op tafel. Ik kan het zo wel. Camila, chop na dengan Oshi. Abono. Abono si Gitra. Nanti kebucian siapa? Siapa kebucian kami ke plantasi ini?
Okay na? Mr. Bettenshow, ik laat u stellen om zich aan te kappen. Er zijn andere manieren om te kijken. Sumapindi. Inabay umahal ko.
Okay. Sa ikabatai. Fellow, um aplauso para po sa Kabimina. Paano ho itatwat? Nog een klein beetje uitleg geven, misschien? Of, oké. Ik was beneden bezig. Ja, nee, ik was echt beneden bezig met de kinderen. Zometeen gaan de kinderen echt iets heel moois optreden. Ja, zeker. Ja, dat is goed. Nou, dames en heren, laat het eventjes zakken. Laat het eventjes zakken wat de mens heeft gezien. Wie zegt van, ik heb nooit zulke beelden gezien? En je moet gewoon je handen durven op te steken, hè? Gewoon durf je hand op te steken. Als je nooit hebt gezien, heb je nooit gezien. Dat geeft niet. Maar dit was dus eigenlijk het leven op een plantage. En wat je net zag, was de plantage op Grote Knip, waar Tula dus eigenlijk de slavenopstand op 17 augustus 1795 begon. Het begon allemaal met tot 5 gemaakte slaven van plantage Knip zelf. Maar het werd steeds groter, omdat de anderen, de slaafgemaakten van andere plantages ook hebben gehoord. En dan dachten we aan zie, dan vormen we een unidad. Laten we een eenheid vormen om met z'n allen voor onze vrijheid te gaan. Dat was de hele intentie. Ze wilden eigenlijk helemaal niks anders. Alleen maar hun vrijheid. Libertad, fraternidad, igualdad. Dat is wat ze wilden. En daar gingen ze eigenlijk voor. En je moet jezelf ook niet afvragen, heb ik een Tula in mij? Ik wel. Ik heb wel een Tula in mij. Want ik sta hier vol moed met jullie te praten om dit te presenteren. Elke jaar weer vol moed bij elkaar om die Tula te organiseren. Continu alles organiseren, workshops om jullie en het publiek gewoon echt op de hoogte te houden. En daar moet je wel moed voor hebben. Maar toen ik klein was, ik kreeg heel veel pakslagen. Want elke keer als mijn moeder wat zegt, ik zeg wat terug. Ja, ik wil mijn mening geven. Ik wil voor mezelf opkomen. Waarom niet? En de gewone kinderen mogen dat wel, hè? Ouders van jonge kinderen. De jeugd van 2009. Van 1990, hè? Waar zijn de ouders van 1990? Aha. Sommigen durven dit niet, hè? Hun kinderen mogen wel de mening geven. Zelf te veel. Maar wij mochten dat niet. Vroeger niet, hè, Malva? Waarom niet? Dat was disrespect naar je moeder. Je moet respect hebben, maar als je je mening geeft, is dat disrespect? Zelfrespect geven aan die niet eens je moeder bent. Want als iemand jou iets zegt, mag je nooit een antwoord geven. En dan krijg je een pakslag bij hun ook. Nou, die kreeg ik ook. Maar ik bleef zeggen wat ik wou. En ik bleef pakslag krijgen. Daarom heb ik een Tula in mij. Want ik ga ervoor.
Maar toen mag je dat niet. Die is jarig? Oh ja, die is hetzelfde als mijn leven. Waar zijn de ouders van 1990? Kom maar. Ik ben benieuwd hoe jij je kind nu zijn mening laat geven. Want zoals je net zag in het film, als je naar de zon kijkt, moet je je hoofd naar beneden. En sommigen doen dat nog steeds. Als je met elkaar praat, dan kijk je zo, kijk je nog steeds niet echt recht in je gezicht aan. Kijk je zo? Kijk je zo? Oké, moeder van 1999, kom hier, want dan kan mama van jou zien. Als jouw kind zegt, als jij zegt, we eten vandaag brood met kaas. Dat was het niet. Hij krijgt een keuze. Tegenwoordig krijgt hij keuzes. Ja. Ik vraag aan hem, wat wil je eten? Voor macaroni of eten dan patat. Ik vind dat hij ook een keuze moet hebben. Hij moet de vrijheid hebben om zelf te kunnen kiezen. Want bijvoorbeeld, ik ben al oud genoeg. Ik kan kiezen, oh vandaag ga ik naar McDonald's. Maar hij is nog klein. Kijk maar op het gezicht. Hij is nog klein, dus ik geef hem ook de keuze. Ook bijvoorbeeld met kleding. Ik kies bijvoorbeeld 3 paar en uit die 3 paar kiest hij zelf wat hij wil dragen. Ja, maar hoe gaat het nou bijvoorbeeld, hè, als jouw kind, heb je ook meningsverschil van dat man? Ja hoor, ja zeker. Ga je discussie aan met je kind? Tot een bepaalde hoogte? Tot een bepaalde hoogte, ja, want dan kan je wel blijven. Noem een voorbeeld, want Malva weet beter. Noem een voorbeeld. Pas geleden heb je discussie gehad. Ja, dus eigenlijk elke dag, maar hij zit ook in een leeftijd. Wat een leeftijd? Hij is bijna 5. Ja, niet echt discussie, maar hij wil iets te zeggen. Je maakt hem Malva echt ziek, geef het niet. Nee, ik ga niet van, oh je leest niet en dan bam, gelijk. Nee. Heb je je kind ooit geslagen? Een pakslag gegeven? Ja hoor. Ja? Ja. Geloof je in een pakslag, dat woordje? Ja, we hebben ook pakslagen gekregen en we zijn er nog. We hebben ook gekregen, we zijn er nog. Oké. Maar ik geloof meer in het praten, maar ik ben ook pedagogische medewerker. Dus dat geeft ook een andere kijk op de opvoeding, denk ik. Oké. Ja. Oké. En ik denk ook in, want ik ben van 1990 jaar. Toen ik nog klein was, had ik ook niet zoveel te zeggen, maar ik denk dat de opvoeding toen al begon te veranderen. Want mijn moeder zei van ja, toen ik klein was en ik ging naar school, ik kreeg gelijk lineaal op mijn vinger en wat er is, dat is zo. Ja. Helemaal geen inbreng. Nee. Oké, En dus de misschien, tijden zijn veranderd. Ja, de tijden zijn veranderd. Oké. Ja. Dankjewel voor dat. Dat Malva ziek wordt. Geef maar een applaus. Ja. Over pakslagen gesproken, want dat zei ze. Maar dat zagen we in de film toch ook. Die man kreeg ook een pakslaag. En ik ga die discussie nu ook eventjes niet aan, want het wordt natuurlijk wel heel moeilijk. Want de jeugd, of de mensen van vroeger, er kreeg een pakslaag inderdaad, als je die luisteren, dan nu praten ze. Dan moet je praten. Nee, waarom doe je dat nou? Je moet luisteren naar je moeder. En als je dit. En toen de tijd niet, maar mensen, even zonder grap. Die pakslagen die je daar ziet, hebben wel onze ouders overgenomen. Oké, mevrouw. Abuso. Dat was een pakslaag. Abuso, abuso. Was dat een beetje hetzelfde als in de film? Was het een beetje hetzelfde als in de film? Nou, pakslaag tot een post. Een klap. Zeker wat aan mij trekt. Met de riem, de man zei met de riem. Ja, met de riem. Heb je een pakslag gekregen toen klein was? Iki, manema yung dia, nakakiraya mas. Kaya kasi ang siya, Christian. So, release ng therapy. Dankjewel, dame. Oké, we hebben net de legende van Boetjetil gezien. Wat je net zag is dus inderdaad dat het leven op de plantage keihard was. Mensen moesten dus ook eigenlijk keihard ploeteren in de zon. Maar hij kreeg ook straf en hoe de straf werd verdeeld. Onze thema van vandaag is inspiratie en courage. En de kinderen komen zo naar boven. Hè? Inspiratie, dus de kinderen zijn er al. Oké, inspiratie en courage. Ik liet eigenlijk dit film zien. En ik ben benieuwd, ik wil 2 mensen vragen van joh, wat wil je kwijt over deze film? Wat wil je kwijt? Wat denk je van, ik heb dit nu gezien en ik wil dit zeggen. Handje omhoog, ik kom naar je toe. Wie wil wat zeggen? Laat u maar staan, mevrouw. Zeg uw naam. Ik ben meester hebben.
wat ik wil zeggen is dat we moeten vooruitkijken. Wat er gebeurd is, natuurlijk doet het pijn als je dat ziet. Want het is wel met ons gebeurd. En nu wordt het duidelijk hoe het is gegaan. Dat hebben we nooit op school gehad vroeger. En dat moet geheeld worden. Want je kan de tijd niet terugdraaien, maar het moet ook de kinderen onderwezen worden die op school zitten. En de opvoeding begint thuis, maar ook op school. Dus de scholen moeten ook op de hoogte worden gesteld dat wij hier zijn omdat we daar waren. En zo is dat. En we moeten het met elkaar samenleven. Dankjewel. We moeten met elkaar samenleven, ook hier in Nederland. Nog iemand? Wil iemand wat kwijt? Want je zit hier voor Dia di Tula. Wil je wat kwijt, Fabian? Kom maar een beetje, Papemens Nederlands goed, kom maar. Meneer Ja is aan het voorbereiden. Ik heb zo meteen de kinderen, 1 minuut kinderen. Rita, dat draai ik. Midas no momento. E como assim a gente é película, no que como assim só. Minha experiência é película da minha onde é figurante não, anto gravando e obra of e filme que estava tão opi brutal em solo ângulo. Eta tudo para assim, pero estava no único momento não como ator opi. Era uma reflexão com se a vida de assim aqui com antes da vida o sota se bebe se come então o que mais que dizer tá ou nós não mais assim que mais mas assim que vai de lá então uma santo você também ora cubo va que bomba da assim que se é que tem visa aqui go. Dank je, Fabian. Dank je. Nou, niemand durft wat te zeggen? Nee? Jij wel? De laatste, de kinderen staan op boven. Kom eraan. Mijn naam is Luelle. Ik ben 68. Ben ik ook geslagen met een riem, met een stok, met een zweep. En zeg het. Maar wat ik wil zeggen is, natuurlijk moeten we vooruitkijken. Dat vind ik ook. Maar we moeten ook helen. Er zijn nog zoveel families waarin de colorism heerst, dat mensen broers en zussen praten niet, dat ze verschillend behandeld zijn. En dat moeten we, denk ik, daar moeten we beginnen. Vooruitkijken, dat soort dingen oplossen. Al die trauma's. Kijk, soms heb je, oma heeft een leven gehad, je moeder heeft hetzelfde leven gehad, jij hebt hetzelfde leven gehad. Blijf door. Dus we moeten het stoppen. We moeten het doorbreken, dankjewel. Wat u zegt, het blijft herhalen, hè? Gisteren had ik een storytelling in Utrecht. Was een Nederlandse mevrouw. Die zei, ik heb in de jaren 70 geleerd dat witte mensen, blanke mensen waren superieur en de gekleurde mensen waren domme mensen. Op school hier in Nederland. Hier in Nederland, 1970. U schudt ja, meneer. Herkent u dat? Nee, de meneer achter u. Heeft u ook op school gezeten en dat meegekregen? Bij u op school niet. Heeft u wel iets geleerd over de slavernijverleden op school? Echt heel weinig. De geschiedenis die zo gewoon niet goed. Dat was, ik zat in de jaren 60, jaren 70. Ja. Waar zat u op school? Eerst in Uithoorn, daarna in Amstelveen. Nog wel een beetje dichtbij de stad. Wat vond u van de dag? Wat vond u wat u net zag? Deze dag? Oh, die film, ja, heel heftig. Heb je ooit al eerder zo'n film gezien? Ja, wel. Was niet chockerend? Het blijft chockerend. Ja. En dat u er bent. Oké, nou wat u zegt, het blijft generatie op generatie. Als we daar niks aan doen, als we het niet vertellen, gaat het ook weer gebeuren. Oké, dames en heren, vandaag hadden we een kindereditie beneden. En de kinderen hebben dus een aantal workshops moeten doen. Ze hebben een vuist gemaakt. Ze hebben ook de vrijheidsvogel getekend. De kinderen hebben dus ook geknutseld. Maar wat ze vooral hebben gedaan, is ze hebben ook een muziek geleerd. Die ze dus nu komen presenteren. Hoe zal ik deze groep noemen? Dames en heren, geef een groot applaus voor Tula Kids! Daar komen ze.
De Tula Kids uit Rotterdam. Kom maar, samen met de muzikanten. Ze hebben net beneden wat geleerd. En dan komen ze dus nu even naar voren. Zie je allemaal netjes in de rij. Geef een applaus, joh. Ik heb heel snel de Tula Kids gevormd. De muzikanten gaan zich klaarmaken. Jena is ook alvast aan het klaarmaken, neem ik aan, Dino. Want we moeten om 9 uur uit. Oké? Wie gaat de kinderen begeleiden? Tante Mary, Tante Mara, Tante Shashituska. Allemaal amigo di Tula. Ja, zwaai de mama, papa, zwaaien. Zijn jullie er klaar voor? Ja, oké dan, allemaal. Oké dan. Oké, weten jullie wel wat je moet zingen nog, hè? Oké, jullie weten de tekst nog. Oké, Tante Mary, jullie blijven erbij staan. Een beetje roffen. Komt-ie! Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa kutula. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa wetula. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa wetula. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa wetula. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa wetula. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa wetula. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa kutula. Nog een stukje. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa wetula. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa wetula. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta wetula. Wetula meko no pa wetula. Ay tula tayora no sta no pa kutula. Nog een harde applaus voor de Tula Kids uit Rotterdam. Kijk eens, nou vandaag hebben ze ook een heldermuur. Elke kind heeft een vuist gemaakt. Op die vuist staat: ik toon moed door lief te zijn voor elkaar. Ik toon moed om op te komen voor wat eerlijk is. Ik toon moed door op te komen voor mijn vriendin. Ik toon moed door anderen te helpen. Dus elke kind mag eentje uitkiezen. Ze hebben ook getekend en ze krijgen allemaal een certificaat Amigo di Tula. En de eerste die ik naar voren roep is Amari. Amari krijgt ook nog een foto. Je mag hier staan, dan kan je een foto maken. Nee, Adonis, dan ik hier aan deze kant staan. De volgende die een certificaat krijgt is Azaya. We hebben ook een certificaat voor Riona. Wat een mooie naam hebben ze allemaal. En Gimona, wie is dat Gimona? Dat is al naar huis. Gimona. Kijk Gimona, jouw certificaat. Ik krijg nog wat lekkers. En we hebben nog een certificaat Amigo di Tula voor Chadale of Chadali. Chadale. Jadali. Abo. Heb ik ook mee gedaan. Amigo di Tula, Kayla. Amigo di Tula ben je ook. Zeden.
is al naar huis. Kaden. Sorry, Kaden. No. Oh, Kaden. Oh. Ja, sorry, ik heb jouw naam verkeerd. Daarom wil je alsjeblieft Kaden. En we hebben een certificaat voor Pizza Vino. En wie is Nora? En een certificaat voor Nora. Weet je, er hebben ook volwassen mensen meegedaan, hè? Wie is Shakira? Ik heb een certificaat voor Shakira. Ja, die heeft mooi gekleurd, je hebt mooi gekleurd, Shakira. Jij bent ook aan die toe. Kan iemand die scherm eraf halen zo? En ik heb ook Noah. Wie is Noah? Noah is al naar huis. Noah, ben je hier? Nee, Noah is niet. Alena heb je ook. Alena, je hebt ook een certificaat amigo di Tula. Die mag je zo ophalen. En natuurlijk hebben ze ook een vuist. Oh ja, jij wil ook wat. Kijk eens. Ik heb een compilatie gemaakt van alles wat wij net hadden geschreven. Ik heb nog wat toegevoegd en ik heb iets moois ervan gemaakt. Oké? Nós trabalhamos esse teu untuk kami. Moed. Kom op voor jezelf. Laat weten dat je aanwezig bent. Kijk elke dag opnieuw naar je toekomst. Het is tijd. Stop met praten en doen. Accepteer wie je bent en triomfeer. Hou van jezelf. Wees trots van wie je bent. Strijd altijd voor vrijheid, eenheid, rust en liefde. Denk eraan, ik en jij zijn samen één. Verenigd zijn we sterk. Verdeeld zijn we verloren. Dus laten we samen sterk staan om de keten van slavernij te doorbreken die ons verankerd houdt om de vrijheid te bereiken. Ik wil, ik kan, ik ga ervoor. Isagi, tauntu nossa forme. Nós estamos dele para a história. Nós estamos tete, nós estamos cienete e nós estamos lá no pueblo mira e com a awe, junto nós a construir. Dank u para vossa coragem. Então, guardo, traduzir na papiamento também. Dank u para vossa coragem. Um aplauso para nossos acompanhantes. E me também acabamos de grupo. É um grupo novo. Sudah berta. Yenaya. Grupo Yenaya. Na una minsa, pero nanta Yena sim. Nanta Yena mostrando un tigre ritmo para nos clausurar a noite aqui. Grupo Yenaya formava diferente músico e cantante na algum aluno de Lidabe. Isso é uma curva. Sim, nada de tanto. Para nós, e daqui Kante nos ko hindi musik pa na por derecha, lo que pon ani por derecha on stage gina.
Yes, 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 yes. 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 Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. You. You. Yes. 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 Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yo. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. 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 Yeah. Yes. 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 You. Jonan, nagano-spasa din kami ng natin ba? Sabi sa akin, kung kano pwede sa taas, hindi ko matabayin yan, no? Yes. Kung tayo, thank you. Okay? Produkto pagkabay. Araw produkto Yes. aqui. Yes. Yeah. Yes. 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 Ze zijn allemaal natural. Met alles natural. Kijk hier. En zeg kita, name face, wash, kos pabolik mo cara, kos lang, Yes. X natural. Yes. Basta mo sa kumpra na bom Yeah. price. Ando mo po scan, may QR code ito, ang ginanser ka chetes. Ito super sophisticated. Aqui vai na Yeah. Steam Boss Lady, conheci. Yes. Essa Yes. aqui tem. Opigos, fica duro, Bodi. Walitin, purpose makli magiging within complex Yapero, Bandera, Chinang, Yapero, Bandera, Tombas, Convention, ang korta pa sa kumpra na bom price. Binagtos na muni daqui, vira aqui. Ele mo yung souvenir, titles. Vandaag alleen, voor mooie prijs. Special prijs hier vandaag. Kom op mensen. Kom op. O contribuição tá op importante. Aqui vai na nossa senhora também aqui. E a senhora que tem? Acabei não ficar acabei não crescer um pouco diferente. Indiferente manteca, você até que zeta na boboio de também na hora de cai. Dus você não passa aqui na. Não sei a senhora de pica na aqui. Onde é pica na? Na wadai, kanai. Asa mo tayo trio, tia. Kubalame.
Vamos passar por uma pica também. Mira aqui, vou comer pica aqui, não? Aqui dá tu bom por cinta, show. Aqui dá tu bom por cinta. Nós estamos aqui banda aqui com mais, nós temos aqui banda não. Aqui banda nós temos costuche aqui nós temos. Nós temos aqui na série senhora aqui nós temos. Lá nós suar mami daqui, aqui mami tem na venta. Cocada de color, cocada preto. Sabe, né, com cara de coloco, a preto, letter, com leite. Mira aqui, tremendo tentalaira aqui, está bom. Passa. Aqui banda, aqui nós estamos mira. Fica da logo botinho. Sorry? Ik heb hier tegels, ik heb mooie tegels met verzekering teksten. Ik heb hier een Afrikaanse robotbellen, heel mooi gemaakt, voor een meme. En voor de rest heb ik allemaal met withouder, stikkingen, armbanden, wegprijzen en heel erg mooi. Nog armbanden. De rest heb ik alles geluid aan. Tremendo aqui, arrombante aqui, rencio reia, maneira de africano, todo tipo de coisa aqui. Carte não bonita também como vou vender. Então aqui nós temos o famoso kleurboek. O kleurboek die Oosterfeest Curaçao. Então com o kleurboek die Tula, strijder voor de vrijheid. Também nós temos aqui na venda aqui na. E men passa no aqui nós temos mira. E hoofddoek dan. Nós temos de tiki, chal. Boa noite. Aqui nós temos diferente tipo de chal. Nós temos que prometer que é chal de quebracha. Yes. Maneira, ele cabe contar o quebracha que é um palo muito forte. Yes. Então, Yes. também tem chal de flamboyante, assim, na cabeça, para a energia, para a criatividade. Essa kita Fabiana é patch de aia moderno, pero é flamboyante. Depois eu passo, pero me conta você mais, e que eu tenho que deixar, você não pode afirmação também. Ok, afirmação anda tremendo, bom? Também de... Onde está ele aí? Ok, Shana. Zabor, assim usa de pista também. E direi, meio dança. Ok? Anto Yenayaka. Ready, pa yun ang na. Yan ang yabo, Marty, yan ang numa. Yan ang tour kami na, yan ang publiko. Anto. Publico reclama nos llena. Diz check é só autorado. Yan natin yun na yan na siya. O kwenta ko sobra. Nada ba si sound check ko rato siya na. Nada ba si sound check. Tama ng show na kumisa. Nang nota may trade top. Nang may doon ang show. Espectaculo. Sa comprende? Hindi nang kawar mo ang problem. One, two, testing. Suena más así, un que dos, que tres. Check, comienza, vamos por arrancar, sale. Estamos a un tremendo show.
So, nasabihan sa presentasyon, nasabihan sa show. Espectaculo. Espectaculo. Bumulong school ko na. Hindi kilos yung scenario, hindi kilos yung stage, hindi kilos. Tingnan ko tingin si Luz yung scenario. Luz, hindi kilos yung scenario mami.
Libertad, égalité. Hij nos doorweg liever. Hij nos doorweg liever. Libertad, égalité. Nos doorweg liever. Hij nos doorweg liever. Brinca pa nos saber. Ay, Catula brinca pa nos saber. Oh, libertad, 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 égalité. Vrijheid en gelijkheid. Nou, ongelukkig gebeurde met mijn laptop. En alles is weg. En dan gaan we weer beginnen. Libertad, égalité. Gelijkheid en vrijheid. Het woord dat als eerste werd uitgesproken en het woord dat nooit meer werd teruggenomen. Op 17 augustus stond 1 man op, Tula, wetend dat de strijd bijna onmogelijk was, maar vastbesloten om niet langer te buigen. Libertad, égalité was gewoon geen doel, het was een keuze. Een daad van pure moed, lef en courage. En precies daar begon het, 17 augustus. De dag waarop stilte brak. Vanaf die dag was er geen weg terug. De strijd was begonnen. 17 de agosto, ora bella bati.
reuni, utu nanga terminata, diku nanga disidiku, kawe libertad hasta. Hoje vai passar, ora bela zona, pequenepa, reflexão. Diku nanga reuni, utu nanga disidiku, kawe mesi. Dia na banda bau, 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 na kabesi, dia na banda bau, tubulan na mando, dia na kasa kita, na banda bau, na sinabe Pedro akau, dia na banda bau, dia na kete dia, aku nak kamera, dia na Ze waren gelovig. Tula ook. Toen de priester hem wilde laten buigen, zei hij: maar Adam en Eva leefden toch ook vrij? Vrijheid was geen zonde. Het was hun recht. En dat geloof droegen zij, dag na dag, als bron van moed, als adem voor de strijd. Daarom zingen wij nu Plegaria. Dios, tú dame fuerza para mi vida. Dios, dame fuerza para mi trabajo y por otro lado, llegando a mi país de progresar. Dios, la vida independiente. Sin sabor quiero unificar. Viticutra, viticupa, viticusanto, mira, sin comayar, no me está mal. Dios, dame fuerza para mi vida. Dios, dame fuerza para mi vida. Y por favor, llegando a mi país de progresar. Dios, dame vida. Sin sabor, quiero unificar. Para
Tijdens de strijd stopten Tula en zijn mensen bij Santa Cruz. Daar kregen ze een drankje, agua di juramento, gezworen water. Dit was een mengsel van een plantensoort, bruin en bepoederde geitenhoorn. Dit bedoelt om kracht, vastberadenheid en spirituele bescherming te geven. De planten droegen ons, toen en nu. Ze genezen, ze kalmeren angst, ze openen wegen naar liefde, geld, kracht, noem maar op. Dit is onze ode aan de planten. Yerba Santo.
En dos placas Sonic. Oké, we gaan door. Hoe is het tot nu toe? Lekker? Oké. De strijd van Tula gaf ons meer dan geschiedenis. Naast de moed die hij had getoond, luisterde hij naar die stem. Die stille stem, diep van binnen, die spreekt wanneer het leven zwaar wordt. Die stem die hem de kracht gaf. En die kracht dragen wij verder. Voorzitter, de kracht die ons blijft optillen. Origineel van Iselin Kalister, maar in de vorm van Yenaya. Voorzitter.
Uit kracht groeit trots. Trots op ons eiland. Ons Curaçao. Nou moet je ook grito para Curaçao, Waar we ook zijn, hoe zwaar onze geschiedenis ook draagt, wij blijven strijden voor ons eiland, voor onze mensen, voor alles wat ons maakt tot wie wij zijn. Tula gaf ons de moed en de inspiratie. Wij dragen de trots. Wij nodigen uit voor dit nummer op het podium Ebony Albertus met haar nummer Patria Stima. Ja, jullie gaan niet.
Un applauso para Maria, por favor. Ebony Albertus. Onze taal, papiamento, draagt onze ziel. Papiamento, geboren uit strijd, gedragen door generaties. Tula vocht voor vrijheid en vandaag vechten wij voor de stem van ons volk. Want een taal is geen woorden alleen. Het is emotie, waardigheid en identiteit. In 1968 werd mijn moeder geschorst voor het spreken van papiamento op school. Kijk waar we nu staan. Advocaten op dit moment eisen dat onze taal eindelijk gehoord wordt. Weer trots op papiamento. Of nou? Het is onze geschiedenis en onze toekomst. Papiamento. I love you.
Simula na papiamento. En nu komen we helaas tot het laatste nummer. Een ode aan onszelf. Wij heten Yenaya. Onze groep heet Yenaya. En de muzikale kracht achter deze avond. Dank aan de organisatie en een speciale dank aan Vani Hoy. Applaus voor Vani alsjeblieft. De hele avond in elkaar heeft gezorgd. En voor het vertrouwen en het openen van deze ruimte. En aan jullie publiek, dank voor jullie aanwezigheid. Mogen deze avond jullie inspireren om onze cultuur als moed en kracht te blijven dragen. Zoals Tula ons heeft nagelaten. Bedankt en wel thuis voor straks. En Kita bisa bersama kita langsung. Bahasa ya kasih. Kita saya memiliki. Suku kuat, suku nomor 2. Bahasa ya kasih kami gimana gitu. laten we het feest afronden met samen dansen. Yes. Master, tante kita completa aqui. Master tante. O chamo. Ano ako ba sa saya pinili? Ito yung sasabi ki. Manera ang ola, asing at asoma, bukote ko obra, magulete din soma. Ang tatansi ki. Lati, lati, ha, basta, ito sila. Manera ang ola, asing at asoma, begitu, oh mama, aku lihat dan soma. Betul lagi.
Shonatur. Un fuerte aplauso para Yena Yashanan. Espectáculo de Haití. Es un espectáculo. Die Augustus. Yena Ya. Tula. Nossa clausurele com o grupo Yena Aya. Yena Ya Ayena Monsende. Monsende Ayena. Libertad. Ay, ay, ay. Nossa tingou Candela, todos se Yena Ya. Nasa segundo lugar, Candela primeiro lugar, segundo lugar, pero a gente que sabe, isso é muito importante. Então, nós mostramos a presença da batalha altamente apreciar. Você escuta a palavra de nosso organizador, a palavra de clausura. Tanto vamos mostrar a presença daqui e allá. Vamos mostrar também para entender os puxos com a história dos países. Então, kita lang mostrar kay Mandy, Margaret, Ivani. Boa tarde, boa noite. Danke por vossa presença. Danke natura e agrupação ng quase dos Danki kuboso asinta mira otro pica pica currita. Pica currita, aquí no tem protocolo, no saca vivira. Pica pica currita. Pica pica, pica pica. Pica pica currita, aquí no tem protocolo.